Lieve mensen, gemeente van Christus. Psalm 22, die kennen wij allemaal echt goed. Mijn God, waarom hebt u mij verlaten? Het vierde woord van Jezus aan het kruis. Maar, iedereen die de psalm kende, zelfs zij die daar stonden, en de schaduw van het kruis, wist dat de psalm niet eindigt in de verlatenheid. Het eindigt niet met de woorden, mijn God, waarom heb u mij verlaten? Luister, weer, het eindigt zo mooi. Loof hem, jullie die de Heer vrezen. Breng hem eer, kinderen van Jacob. Wees beducht voor hem. En dan vers 26. Vers 26. Daarom klinkt mijn lofzang in de kring van het volk. Mijn geloften los ik in bij wie hem vrezen. Juist, lieve mensen, juist door deze woorden van diepte nood te citeren, wijst Jezus al vooruit. Hij sprak dus niet alleen van zijn pijn. Hij opende de deur naar de omslag, naar de beweging van duisternis naar licht, van klacht naar lof. Dat stond eigenlijk al daar. In de omkeer, die nieuwe wending breekt open op Paasmorgen. Wanneer Maria naar het graf gaat. Nou, het is voor mij zoals een wervelwind. Dit verhaal. Het is een echte wervelwind. Dan komt Maria bij de graf. Kijk, dan rent ze weg. Petrus en Johannes rent naar de graf. En dan gaan ze weer terug. En dan komt Maria ook weer naar binnen. Zij blijft achter alleen, gebroken in het vreemde leegte van het graf. En in het stilte van de tuin. Het gaat zo. En dan horen wij alleen de zachte geween van die vroeger duivelbezeten vrouw. Die daar stond, huilend. Maria, zij denkt dat het de tuinman is. Heer, als u hem hebt weggenomen, zeg mij dan waar. Maria, en dan de raadselachtige woorden. Hou mij niet vast. Deze woorden hebben mij altijd diep geraakt. Wat bedoel Jezus? Daar op dit moment, hou mij niet vast. Want, lieve mensen, Maria zoekt haar Jezus. Zij zoekt haar Jezus die in haar hoofd leeft. De Jezus voor het kruis. De Jezus van vroeger. Van hoe het was. Maar Jezus weet het. Als je vastklampt aan het oude, zal zij blijven wie zij was. Dit weet hij. En daarom, hou mij niet vast. Hij weet dat er meer is.
Zijn opstanding verander hem niet zoveel als haar. Zij moet echt op een nieuwe manier denken. Het gaat om haar te veranderen. En net zo ook, lieve mensen, op de Pasen gaat niet zoveel over Jezus die opgestaan is, maar dat wij veranderen. Blijf niet vasthouden om ons te veranderen. Daarom is het, opdat zij zo verder gaan. Opdat zij iets nieuws zouden ontdekken. Een nieuwe Maria. Die nu echt kunnen spreken, kunnen lachen. Echt zelfs licht kunnen zijn. Dat zij nieuw zouden worden. Vandaag belijdt Feline haar geloof. Is ook voor jou, meisje, een nieuwe begin. Hij zei ook tegen jou, houd mij niet vast, word nieuw. En Feline, ook jij hebt iets nieuws ontdekt. Een nieuwe Feline met nieuwe mogelijkheden, met nieuwe ervaringen, met nieuwe manier van denken en geloven. En dat vieren wij dan op zo'n dag echt met jou. Met dankbaarheid, ja, en ontroering. Dat het zo kunnen zijn. Met hoop. Maar lieve vrienden, het gaat niet alleen over Feline. Het gaat ook over ons. Iedereen van ons. Ook over mij. En over jou. Het zit echt diep in ons om te blijven waar wij zijn. Is het niet zo? Ja, ik ben doodgewoon ik. En die hoor ik heel vaak van mensen, ja, zijn maar doodgewoon jezelf hoor. Wij zitten blijven, het zit diep in ons om te blijven waar wij zijn. In onze vertrouwde gedachten, in onze oude patronen, onze veilige gewoonten. Maar de Jezus van Pasen, de God van het leven, roept ons verder. Hou mij niet vast, blijf niet waar jij is, maar ga verder. Hij nodigt ons uit om te blijven groeien. Nou, het staat niet echt hier in mijn tekst en dan gaat mijn Nederlands kapot. Maar ik moet het toch zeggen. Het is zo makkelijk ook om van de kansel deze woorden te spreken. Maar om een nieuwe mens te worden, ja, het gaat doodgewoon maar door. En dan sommige dagen ben ik echt naar beneden gevallen. Ja hoor. Maar dan komt Pasen en opstanding weer. Om te blijven groeien. Om opnieuw te leren. Om nieuw te worden. Ook op 65. Of 70. Of 90. Nou, wie ben ik? Kan ik ook echt nieuw zijn? En het jaar dat voor ons ligt, zullen wij, geloof ik, op vele manieren worden uitgedaagd. Dat is het leven. Mogen het dan tot ons doordringen. Het is niet alleen Jezus die is opgestaan. Wij
worden geroepen om ook op te staan, nieuw te denken, om los te laten wat ons vasthoudt, om te vertrouwen op wat voor ons ligt. Zoals hy Maria by haar naam riep. So riep hy ook ons. Ook jou. Jy. Ek kan het. Ook anders zijn. Leef, sta op. Leef nieuw. Leef vrij. Leef blij. Blij. Leef in het licht van Pasen.